Hey Jake, ja, het is gebeurd. Bij het luiden van de openingsbel op Wall Street vanochtend Amerikaanse tijd is de Dow Jones Index door de grens van de 20.000 punten gegaan. Dat is voor het eerst in de geschiedenis dat dat gebeurt. Praten we over met Guy Lermignot van de Groof Peterkamp beursanalist. Goedemiddag, meneer Lermignot. Goedemiddag. U bent al 30 jaar actief in de beurswereld, volgt het allemaal op de voet. Ja, dit zat er natuurlijk aan te komen, al een paar maanden zelfs, maar het heeft toch nog even geduurd blijkbaar. Ja, het heeft nog even geduurd, het zat eraan te komen, want de andere indexen die dus de Amerikaanse beurs en de economie weerspiegelen, zitten al een tijdje op record. Dus het feit dat de Dow Jones ging volgen was eigenlijk een kwestie van enkele dagen of weken eigenlijk. Ja, en nu is dat gebeurd. Als we teruggaan in de tijd, geloof ik, is het 17 jaar geleden dat de grens van de 10.000 punten doorbroken werd, nu naar 20.000 punten. Ja, dat lijkt... Ja, dat lijkt lang, maar niet. Dat niet? Lijkt lang, maar eigenlijk is dat niet zo lang. Dat is een stijging van ongeveer 4-5% gemiddeld per jaar. Hetgeen niet slecht is als we rekening houden dat we in die 17 jaar toch twee crisissen gehad hebben. Hè. Denk maar aan de internetzeebel die gebarsten is in 2000. En dan natuurlijk de crisis 2008, die de grootste was sinds de Tweede Wereldoorlog. Hè. Ja, hoe belangrijk is dit eigenlijk, dat die grens van 20.000 doorbroken wordt? Maar op zich is dat niet zo belangrijk. De Dow Jones op zich is trouwens ook niet de belangrijkste index vandaag. Maar het zal wel gemediatiseerd worden en het geeft een beter gevoel aan de consument dan vooral in de Verenigde Staten. Hè, die toch voor een deel van zijn of een belangrijk deel van zijn pensioen bijvoorbeeld gebonden is aan zijn belegging in aandelen. En dat samen met natuurlijk de nieuwe politiek van Trump is als het ware iets meer olie op het vuur gieten. Hè? Ja, daar vermeldt u Donald Trump inderdaad. Is dat dan te danken aan Donald Trump of moet ik dat interpreteren? Nee, dat is te danken aan Donald Trump. Als je het puur economisch bekijkt en enigszins lokaal Amerika bekijkt, dan is dit te danken aan Trump. Mm-hmm. Voor de verkiezing stond de Dow Jones op 18.000, nu staat hij boven de 20.000. Voor de verkiezing was de beurs begon tekenen van vermoeidheid te vertonen. En met Trump de verkiezing, ja, giet men als het ware extra olie op het vuur. Hè. U kent de maatregelen, meer infrastructuurinvesteringen, minder belastingen, meer deregulering. Minder deregulering, en dat zorgt er natuurlijk voor dat de economie een extra groei krijgt en veel Amerikaanse bedrijven zullen een extra winst maken. En dat wordt dan vrijwel onmiddellijk geanticipeerd door de beurzen. En dat is wat zich de afgelopen maanden heeft afgespeeld. Ja, want er werden doemscenario's voorspeld als Donald Trump aan de macht zou komen, maar je ziet inderdaad dat de Dow Jones zo is het gestegen is. Hè? Ja, doemscenario's zijn misschien voor de langere termijn, maar korte termijn denkt de Amerikaan vooral aan zijn eigen economie. Ja. En allez, beeld u in, bijvoorbeeld de banken die een belangrijk onderdeel zijn van de Dow Jones, wel minder belasting en minder regulering is goed nieuws voor banken. Hè? Ja. Nu goed, dit is een psychologische grens natuurlijk, dit is maar gewoon een cijfer. Je moet daar een cijfer op plakken, 20.000, dat is mooi om een babbeltje over te doen, maar hoe belangrijk is ook dit voor de Europese beurzen, straalt dat dan af op ons? Dat straalt altijd in een zekere zin af. Hè. Als wij zeggen altijd dat wij toch in zekere... Iedere morgen kijken wij wat, of iedere avond kijken wij wat de Amerikaanse beurs doet. En dus in die zin volgen wij toch altijd in zekere mate. Alhoewel dat als we dat de afgelopen jaren bekijken, zijn we toch een flink stuk achtergebleven door onze eigen meer euro-problemen die we gekend hebben. Hè. Ja. Dus 17 jaar lang heeft het geduurd voor we van 10.000 naar 20.000 punten gingen. Daar zitten we nu. Wat denkt u, wanneer zullen we de grens van de 30.000 bereiken? Als dat ooit kan. Is als we dat historisch bekijken, dat we de grens van de 30.000 binnen dit en 10 jaar bereiken. Hè? Ah ja, oké. Okay. Maar dat is een schatting gebaseerd op historische gemiddelden, hoor. Weet je, de beurs werkt nooit met gemiddelden. Hè. Het gaat van euforie tot angst. En daar ergens zullen we tussen blijven fluctueren. Maar de 30.000 zullen we vroeg of laat wel bereiken, ja. Ja, we maken een nieuwe afspraak over 10 jaar dan, als het zover is, als het 30.000 is. Dan ben ik misschien juist op pensioen, hè. Dan gaan we opvolger of zo bij de Groof Peter kan zeker aan de lijn krijgen om over die andere kaap te spreken, inderdaad. Maar goed, we zitten aan 20.000 punten, dus de Dow Jones, die grens is bereikt. Guy Lermignot, dank je wel, hoor. Ja, dank je. Dag.